zijn hier bij in de stand van Holland Contracting. Jullie hebben plan geïntroduceerd. Wat houdt dat precies in? Plan staat voor prestatieloon en arbeidsnormeringssysteem. Dat is eigenlijk een nieuwe manier van belonen en prestaties leveren in die tuinbouw. Dat betekent feitelijk dat er normeringen gesteld worden en dat er een prestatieloon betaald wordt aan degene die die normering overschrijdt. En daardoor krijg je hogere normen en lagere kosten, tot wel 20%. Oké, en hoe pakken jullie dat aan? Wij hebben een bestand van meer dan 30.000 mensen, in Polen met name. En daar halen we uit de betere selecties. En laat ik zeggen, de topsporters uit Polen die hier komen om in die tuinbouw prestaties te leveren. Hoe wordt daar vanuit de sector op gereageerd? Nou goed, de sector draait het niet altijd even rooskleurig. Dus er is behoefte aan zeg maar kostenbesparing. En wij denken gewoon met 20% een behoorlijke bijdrage te leveren aan de sector. 20% arbeidsbesparing. En dat is onze bijdrage. Hoe gaan jullie dit nu verder uitdragen? Wij willen graag met de ondernemer in gesprek. En zeg maar door een analyse te maken van de arbeid, hoe hij dat ingericht heeft, maken wij een scan en kunnen we daaraan laten zien wat de besparing zal zijn.